Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Als mijn optreden van Basile Maneka. Hij is al 30 jaar muzikant in Friesland en dat vierden we. Volkert Wesseling had weer een mooi verhaal. En een optreden onder andere van Dani Jellesma en Marius van der Brink. Maar we beginnen aan met Basile Maneka.
Wat een heerlijk begin van deze aflevering van Noorderwien Live. Everyday People, dus de hele band. En het draait in het bijzonder Joert een beetje om Basil Maneke. En dat is de meneer die hier naast me zit. Hij werkt al 30 jaar in Friesland, is een fantastische muzikant. Joert had hij 2 bands meegenomen. Straks nog een ooroptreden, maar eerst maar even met deze. Stel eerst even de band voor, Basil. Dat is Everyday People. Heb je Jimmer en Remco, Hans en Dra. Wij missen ook een paar muzikanten van Everyday People. Die zijn niet vandaar. Dat is Sander, Nando en die meisje. Ineke. Vraag je, want toen jij 30 jaar geleden hier in Friesland kwam, hè, was je daarvoor ook al muzikant? Ja, ik was muzikant. Toen was ik hier naar Friesland gekomen. Maar ik wil echt heel bedanken zetten naar Roos. En een mevrouw uit Curaçao. Die is terug naar Curaçao. En Hans Weinberger, de saxofoniste. En Cheb Ettinger. Die zijn die 3 mensen die hebben mij kans gegeven om naar voren te gaan. Die hebben mij laten brengen voor met een andere Fries muzikant. Omdat ik heb Hans via jam sessie gekend en Brouwzoek. En toen Hans heeft mij gezegd, oh jongen, volgens mij ben je goed, ga even banden maken. En toen hebben wij Afro-Friesland beginnen met de Hans Weinberger. Wat was voor jou de reden om uit Afrika te vertrekken en richting Europa te gaan? In Afrika, ik was muzikant in Angola. Ook in de Congo. Ik heb met allemaal bekend band gespeeld. En toen was ik in Angola. Heb ik een liedje geschreven. Die was een beetje tegen. Je weet, de politiek in Afrika. En daarom was ik vlucht naar Nederland gekomen. Had je al eens eerder van Friesland gehoord? Nooit. En hoe kwam je hier toch terecht? Ik was, mijn asielaanvraag was in Dordrecht. Ik was daar en daar. En toen ik moet naar Amsterdam en daar. En toen kreeg ik transfer dat ik moet naar Friesland. Nou, was een jongen daar, ze was met mij, ze zei, oh, Basil is ver. En altijd koud. Ja, en altijd koud, regen. En ik zei naar de jongen, ik kom van 8000 kilometer vanaf Afrika. En hoeveel kilometer is hier naar Friesland? De jongen zei, maar ja, iets van 200 kilometer. Hij zei, ja, maar dat is niks. Ik ga gewoon kijken wat er gebeurt dan in Friesland. En je bent blijven hangen. Ja, en ben ik blijven hangen en ik vind het prachtig. Basil Maneke, je hoort mij 2 bands in de studio. Omdat hij hier al 30 jaar mij een heel soort plezier in Friesland. Net alleen de Libbet, maar ook muziek maakt. En ben ik hartstikke blij mee en we komen met vaak zien. Ik ben altijd heel blij van de muziek en ook van Basil als persoon. En ik ben blij dat hij er is. Nou, je hoort bij zijn eerste optreden dus. We gaan maar even zien nog een keer My Everyday People live in Noorderwien.
Atankale bapeti nanga bashege kifuda eloko pamba poto eloko pamba atankale bokozwa. Let's go, come on. Check it. Check it. Check it, check it, check it, check it. De naam is Lil Pier. Jawel, hij rapt net alleen in het Fries, maar ook in het Nederlands. Hij draait intussen ook al met een tientje mee. En hij ziet het wel degelijk het experiment. Soms heeft mijn gitaar erbij, soms alleen mijn beat. Dus we daarom belangrijk een intrigerende, ja, ik neem het een beetje nije artiest. Mooi, dat is de best, Lil. Hoe is het, jongen? Dankjewel, het gaat hartstikke goed, ja. En doe dus leuke dingen, want ik zeg het niet eens op het Hoenekop Festival opdoeken. Ja, klopt. Bij mijn eerste optreden op iPop, toen hij Jeroen Mission, ik van de Hoenekop. Ja, de gitarist, hè? Ja, de gitarist, ja. En die, via hun ben ik op een gegeven moment op een festival kwam. En we klikken al hier wel. Het is wel een leuke scene om te worden, is maar emotioneel. Is het alles vast groot publiekstier? Best wel wat went, dat weet ik, maar... Ja, nee, iPop, dat wie mijn eerste optreden, dat wie ik gelijk mijn grootste publiek. Dat wie echt de hele tent vol. Maar dat wie echt wel een kick, hè? Dat wie echt mooi. En wel leuk om een beetje in Hoenekop kring te komen.
Ja, vooral dat. Want ik hier nog net zo'n soort, er waren nog net zo'n soort mensen toen ik op hem kwam. Op het festival. Maar het was gewoon echt wel mooi om de hele dag mooi te chillen, zeg maar. En ben ik echt wel leuke lui, zeg maar. Dus dat scheelt. Dan kun je al je wel mooi hoe wijs is maar. Du hast de kleine prijs van Friesland won als hiphopper. Wie het nog spannend met de concurrentie? Ja, nee, bij de finale werd het echt spannend, ja. Ik bedoel, dat wie alle jaar wel getalenteerde artiesten, zeg maar. Dus bij de hip-hopprijs weer echt de spanning weer echt om te snijden, zeg maar. Wat tof om te winnen. Ja, sowieso. Ja, de dak ging er echt al bij het publiek hekken en dat weer echt mooi, ja. Ja. Hoe ben je eerst op dit stuit? Als hiphopper, als artiest, als producer ook trouwens. Toen ik net een enorm plan, misschien nog in een holle ham, maar hoe vind je best voor een gevoel? Op zich, ik hier nooit echt dacht dat ik sowieso mooi kunst of muziek sowieso op dit niveau zou komen, zeg maar. Ik hier nooit echt dacht om überhaupt op te treden en zo. Dus wat dat betreft vind ik het echt wel heel mooi. Optreden vind ik een kick. En ja, mijn plannen zijn sowieso nog om volgende zomer even alle tentfeesten te slopen in Friesland. Dus daar gaan we gewoon voor. Dat vind ik een mooi motto. Ja, maar ik denk wel dat het realistisch is, zeg maar. Dus ja. Mooi bezig dus. Ja, gaat echt goed, ja. Oké, en wie denkt Lil Pier, waar komt die naam bij? Ja, van Grutte Pier. Dus het is Grutte Pier en dan is al die rappers die heten Lil, zeg maar. Dus dan is Lil Pier. Ja. Wordt verkocht, prachtig. Fantastisch talent, goeie raps, Fries, Nederlands dus. Dit is Lil Pier live in Noorderwien. Sluit die regen, kom mooi, nooit de duisternis. Ik vreeg je misa vaak al wat het betekent. Dus kun je spelen, I don't give a fuck. Ik wil die body chimmy skin, wil die body chimmy skin. Ik voel die body chimmy skin. Hey, hey, voel die body, denk die pil in twee. Hey, hey, op die party staat ze bij me in, waar gaan we? Hey, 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 hey. 3 kratten bier achterin en een fles rosé. Hoe ik mooi er verdween. 12 weken letter begin, pas het besef ben ik er nog kwiet. Ik wil die eerste stappen zetten in al die clubs. We doen al net, spotten we some other drugs. Voor die marijuana, we didn't give a fuck. Young, wild and free, zo ik drink bier en ze weer real Betty, de manier waarop ze short is. Sukkel van de liefde, ja ik wist een stap verkoop. We kennen we en back to the start. Sluit die negen, voor mij niet mooi, nooit de duisternis. Ik vreeg je misa vaak al wat het betekent. Dus genuus, but I don't give a fuck. Ik voel die body chimmy skin, voel die body chimmy skin. Ik voel die body chimmy skin. Hey, hey. Ik voel die body chimmy skin. Hey, hey. En eerlijk zijn, ik mis die blik naar mij. Ja, eerlijk zijn, ik mis die blik naar mij. Ik mis die blik. 12 bad bitches stand it up, sukken me af. Dat is hoe we rocken fucked up. Van de drank in de drugs in de club. Met de boys en de girls, on die ratchets lined up. Till her bicep bump. Fresh Oxkikus en die J's buurt de board. Door de black tees, covered up in a white Nike tech piece. Twin a black Timberlands, leader of the pack in flex. Met de lease, bieber bitch, what up? Sluit die negen, voor mij niet mooi, nooit de duisternis. Ik vreeg je misa vaak al wat het betekent. Dus genuus, but I don't give a fuck. Ik voel die body chimmy skin, voel die body chimmy skin. Ik voel die body chimmy skin. Hey, hey. Ik voel die body chimmy skin. Hey, hey. En eerlijk zijn, ik mis die blik naar mij. Ja, eerlijk zijn, ik mis die blik naar mij. Ik mis die blik naar mij. Nou, dit week weer een geweldig mooi nummer van de Friesk-talige rapper Lil Pier. Ik ben Volkert Wesseling. Ik neem het woord even oer. Komt mooi uit, want ik heb Willem even de door uitskopt met zijn hoen. Dus die moet het minder waar even trotseren. Het weer voor mij een enerverende week. Ik heb me elke dag weer verbaasd. Elke dag dacht ik, hé, hoe kan dit? En nee, het gaat net over oorlog. Ik heb het net over grote theatrale opdrachten, maar gewoon over het waar. Die doe ik moans betieten door het gong, koe ik in het zuster de sterren nog zien. Ik zeg 2 die valden. Ik wenske dat het wat warmer worden mocht. Ik die dat 2 keer. Dat het holpen, want de zinnen skinden mooi. Woensdags moans betiet kreeg ik een hartverzakking, want ik moest mijn autoruiten schraabje.
muts en sjaal net te vinden vanzelfs, maar wel een prachtige zinsopgang. Toons die koe ik haste door uit zwemmen. Nevens een boer die ontmoet zien wie in het maïsland 20 mm rein in die nacht. Ek de trekker en dumper die ik toons die we besturen mocht, bleun stilstaan. Want maar dat wie het waar, een trekker het net een zwemdiploma. Joet, vreed, code giel. Bakstien in de bossen, op de waardwaai, beide handen aan het stuur, afregend dat we moon ek snieën krijgen. Hawaar, we hebben in 1 week alle omstandigheden weerhalen, vanzelfs net zo slim, maar wel het feit dat je in zo'n week dan een trui aan hebt, dan een t-shirt, dan een hemd, shirt, trui en 2 jassen, bruidensokken, tennissokken, tussen beide sokken, thermo-ondergoed, een joggingsbroek, dan een simmerspiekerbroek, dan weer een winterspiekerbroek, maar oren worden met wasmachine, maar het hele weekend draaien, wens je dat apparaat een soort sterkte ta.
Maris van der Brink, mijn Frieske roots dus. Fantastische jazzmuziek. We hier hem hier in de studio. Wij zien bij de New Yorkse muzikale maarten. En ja, natuurlijk, maar van jazz horen. Het komt weer een beetje omheen, ga ik het idee, qua populariteit. En ik ben heel blij dat hij hier weer, Maris van der Brink. Onthoor die namen. Het nieuwe cd uit, zit wel op Spotify. Dus daar kun je hem wel even op streamen. We zeggen hem al even. Basil Maneke, ja, 30 jaar jubileum, zo neem ik het maar even. Mijn zijn band Everyday People. Maar hij is dit nog mij een orenband, Jere. Hoe heet deze band, Basil? Bahoma. Wat betekent dat? Dat betekent voor Basil Ute Marcelo. Zo was wij begin de groepen. Voor en naar Afro-Frieson. Eerst was Afro-Frieson. Toen Afro-Frieson was afgelopen. Toen hebben wij het idee gekregen om Bahoma te maken. Dus we was eerst in het begin met die 3. Basil Ute Marcelo. Dus we was naar naam te zoeken. Nou, komen we gewoon de combinatie. Basil Ute Marcelo, daar krijg je Bahoma. Wat is voor jou het verschil met Everyday People, muzikaal? Of is het toch wel een beetje hetzelfde genre voor je gevoel ook? Nou, voor mij is alleen zelf alleen een andere stijl. Met Bahoma is een beetje meer erg Afrikaans bezet. Maar met Everyday People is een mix van pop en Afrikaans. Daar zitten verschillen. Maar ze zijn allemaal de beste muzikanten uit Friesland. Nou ja, en dat jubileum vieren we ook een beetje dat jij al 30 jaar hier in deze noordelijke provincie leeft. Heb je ooit overwogen om bijvoorbeeld te verhuizen naar de Randstad, waar ja, misschien muzikaal wat meer kansen zijn, of om weer een muzikale carrière in Afrika op te bouwen? Heb je dat ooit overwogen of dacht je gewoon Friesland is mijn nieuwe thuis en daar blijf ik ook? Nou, ik heb vaak gedacht om te verhuizen, maar ik vind Friesland is Bob. Dus blijf ik in Friesland. Want met de COVID was het ook al een hele moeilijke periode. En Friesland is natuurlijk ook een kleine provincie. Hoe hard moet je werken als muzikant om hier een beetje knap door het leven te komen? Ja, is moeilijk. Hè? Je moet heel hard werken in Friesland als muzikant ben. Omdat wij hebben niet zoveel productie. Wij hebben geen manager die kan de groep begeleiden. Dus subsidie bij de gemeenten, die komen niet. Nee. Dus het is moeilijk. Nou ja, dat lijkt me behoorlijk hard werken, wat je al zelf al zegt inderdaad. Want het is ook nog een provincie, de troubadours. Aan de andere kant ook wel de rock en de metalmuziek is heel populair. En wereldmuziek zit er wat tussenin, denk ik, hè? Ja, wereldmuziek zit tussen, maar wereldmuziek is niet veel te produceren in Friesland. Het is meer popmuziek, denk ik. Ja, is heel moeilijk. Ja. Speel je veel buiten de provincie ook, of is het toch voornamelijk Friesland? Buiten de provincie. Ja. En Friesland, vroeger, 15 jaar geleden of 20 jaar geleden, daar was veel optreden met Afro-Frieson. Ja. En met de Bahoma ook. Maar nu is helemaal... Is het moeilijker geworden? Heel moeilijk, ja, heel moeilijk. Heeft daar die hele COVID-periode, corona, ook invloed op gehad? Denk ik. Omdat mensen willen niet zoveel naar buiten gaan. Ze zitten allemaal achter de computer. Dus, er moet wel gedanst worden, hè? Ja, er moet gedanst worden. Dan kan ze meer bewegen. Wat zijn je plannen voor de komende tijd? Maanden, jaren? Mijn plan voor de komende tijd, ik vraag alleen de gemeente of wie kan ons mij helpen om reunie te doen van Afro-Frieson, Bahoma en Everyday People om samen een heel goed optreden te geven in Friesland. Klinkt bijna als een soort festivalletje dus. Een soort festival, ja. Ja, dat wil ik. En voor de rest dus spelen? Ja, voor de rest is spelen. Oefening, repetitie. Nou, dat is. Ja, een leven zonder muziek kan je je niet voorstellen, denk ik. Nee, ik kan niet zonder muziek, ga ik dood. Niet doen. Dan ga ik snel dood. Nee, je moet hier blijven en mooie muziek maken. Ja, dat is precies. Nog één keer, voor de mensen die net hebben ingeschakeld, stel even de band voor. Wie heb je meegenomen voor deze band? Voor Bahoma is Oet. Ja. En Dra. Yo. En Ans. En wij hebben extra helpen van Remco, die helpen ons. Maar Remco hoort bij Everyday People. En dus... Alleen wij mis 2. Okay. Marcelo en Mousse. Neem je die de volgende keer mee? Ja, die komt voor een keer. Die moet vandaag werken. En dit is Basil Maneke en hij is al decennia lang actief als muzikant in deze professie. Daar ben ik heel blij mee om. Fantastische kerel en een goede muzikant. En nou dus live in Noorderwien.
Zaya moto mosusure Ngayo nasala ninye ngayo mwana mama Ai mwana mama luka dinani lelie Eloko nini nasala yo bolingo salinga boye Eloko nini nasala yo kangelinga motema Mama yo, mama yo, mama yo Nasala nini mama, mama Yelelelelele mama Olu Nasala nini Nasala nini Come on
aquele que não sabe aqui nesse mundo quem tem no dinheiro dança. E nesse mundo quem não tem no dinheiro chora. E nesse mundo quem tem no dinheiro dança. E nesse mundo quem não tem no amor chora. Chora, chora quem sabe ri, aquele que não sabe aqui nessa terra quem tem no dinheiro dança. E nessa terra quem não tem no dinheiro chora. E nesse mundo quem tem no amor dança. E nesse mundo quem não tem no amor chora. Eu choro porque não tenho nada. Eu choro porque não tenho dinheiro. Eu choro porque não tenho amor. Não tenho nada para ajudar o meu povo. Povo de Angola, Moçambique e São Tomé. Povo de Congo, Kinshasa, Congo, Brazzaville. Povo de Nigeria, Ghana, Etiópia. Povo de Cabo Verde, Moçambique. Povo de Sura, Malawi, South Africa. Wawe, Mama Africa. Wawe, Mama Africa. Palai, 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 mama kungishi shaka kubeka wabe. Yeme sukuni lwa nongi dilongi basa mama. Angola ya mewewe.
Viva Afrika. Basil Maneka, 30 jaar al in Friesland, 30 jaar ook al muzikant in deze provincie. Daarvoor in Angola en Congo zit ik al in bands. Nou ja, dat verhaal hadden we al even meegekregen. Daar kon hij net verder, maar gelukkig hier wel. En hij is op zijn plak en ik vind het mooi om bij hem het feestje hier te vieren in Noorderwien live. Dan kijk mij de persoon die je nice besteedt, want dit is Dani Jellesma, winnaar van Sjong, de Oranje editie. En ik zei toen voort van, kom even Del, kom even dat nummer spelen West met Woonhast. En de ora finalisten hebben we inmiddels ook al te gast hoor. En Dani, mooi dat je best. Welkom. Ik moet ik voorbij zeggen, best wat verkouden, wat heel. Ja, ik ben een beetje, net helemaal fit. Een beetje verkouden, een beetje zere kiel. Gewoon het waard, denk ik. Ja. Nou, dan maak je er net een urenlang interview van. Nee. Hoe is het? Ja, op zich, ik viel me prima voor de rest. Maar druk met de muziek? Ja, op squallen, naast squallen, altijd. Nou is Jong een prachtig festival. Nou, wie is dat? Had je een protte reacties op hem? Heel volle, een heel soort. Ja, op Facebook, op Insta, maar ik gewoon dat ik op stritten wil onsplitsen. Er zijn zelfs mensen die maar mee op de foto wonen. Dus dat is vielen je wel heel speciaal. Hoe lang jongst u al? Speelst u al gitaar? Want mij horen we hoe lang best echt best wel serieus met die muziek bezig? Eigenlijk zo lang als ik me kan herinneren. Jongen altijd al, maar ik heb vroeger wel op gitaarles zitten. Net heel goed uitpakt. Maar ik had 2 jaar of 1 jaar zoiets weer oppakt. En nou ja, nou ben ik hier. Nou ja, en de winst in ieder geval Sjong. Dat is een, we staan aan de wang, is dus een cover met een Frieske oerzetting. Even hoe die oerzetting, had die zelf helemaal die? Ja, het liep het een soort op het origineel. Maar ik had er wel een beetje mijn eigen draai in doen. Dat het toch mijn eigen persoonlijke vestjes werden. Nou is dat al heel producent waard. Ze heeft even niet middenlid even de huiskamer vragen van waar het origineel is. Van, Nee, ik heb net zitten. Ja, let ze maar even hier op de bank. oké. Ja, je moet dus maar even bedenken welk nummer dat zij covered had in ieder geval. Ja, ik kon komen net om toch even te vragen. Wat ben je in plan en wat ben je ambities? Of haast wel ambities op het muzikale markt? Nou ja, ik wil heel graag gewoon op grote podiums komen te staan. Maar mijn eigen muziek. Vooral gewoon muziek die het echt volle betekenis heeft. En dan is een soort Ed Sheeran, solo en de rest die wel? Of droomst dan mij een band on tour? Ik denk dat ik gewoon solo wel het vet zou vinden. Omdat ik gewoon heel erg hou van hele liedse muziek. Om het heel lieds te horen. Wat krijg je zelf in tussen de noemers? Net heel volle, maar ik ben er wel mee bezig. Op Squalik. Dus dat komt wel. Ja, dat is een vak op zich, hè? Ja. Dit nummer is in het Fries. Ja. Was het Fries verder of zei het nee? Ik heb mijn ambities gerut. Ik wil aan in het Engels of bijvoorbeeld in het Nederlands. Ik denk dat ik het lauwst wel in het Engels schreeuw. Ja. Dat Dan kies ik voor de hele wereld toe. Ja, met Fries kijk wel, maar dan dat is toch wel. Ik is beter met Engels. Verder komen, denk ik, heel niet. Ja, dat klopt. Maar goed, het Fries, dat is wel een mooie zangtaal, hè? Ja, dat is wel weer. Maar dit is ook de eerste keer dat ik het eigenlijk in het Fries toch. Ik heb nog nooit jij erin. Nou, ik vond dat het bij Sjong in ieder geval goed uitpakte. Dat kiest Jerk dan. Want het is het winnende nummer. Wat is de titel kwijt? Waar ik maar. Huiskamervraag. Van waar is het origineel? Dit is Dani Jellesma, live in Noorderwien. Ik probeer je te spelen op mijn piano. Vastgeschroeven oer mijn gevoel. Praat het in mijn eigen stemmen. Pak mijn gitaar zonder doel. Ik schreeuw nog meer. Schreeuw alles op, het docht me zeer. Ik wil net praten in de morgen. Het is mijn tijd om schoon te worden. 100.000 versjes, heel volle verhalen. Is het nedig als ik jong? Als kind niet meer luisteren naar mij. Kind niet meer luisteren. Ik praat mij alles sterren, maar het is elke keer verkeerd. Wat dat praten nou van nut? Als er geen een is die mij schudt. Kan niet meer luisteren. Waar ik maar, stuur mij waar ik maar. Waarom is er geen een? Ik ga je nederig. Waar ik maar, stuur mij waar ik maar. Waarom is er geen een? Ik ga
tijdje leefde nederig. Ik denk dat ik te volle goel. Ik wil gewoon wat meer schoen worden. Acceptatie is mijn doel. 100.000 versjes, heel volle verhalen. Is het nederig als ik jong? Als keer je meer luisteren naar mij. Keer je meer luisteren. Ik praat maar al een sterren, maar het is elke keer verkeerd. Wat dat praten nou van nut? Als stuk in één is die mij shut. Ik keer je meer luisteren. Waar ik maar, stuur mij, waar ik maar. Waarom is de genin? Ik ga je nederig hou. Waar ik maar, stuur mij, waar ik maar. Waarom is de genin? Ik ga je nederig hou. De bus al volle versjes en nog meer verhalen. Is het nederig als ik jong? Als kind je meer luisteren naar mij. Kind je meer luisteren. Wauw, ja, zo mooi kent dus wezen. Brekbaar, Olinne en zo stijlvol. Dani Jelsma, mijn prachtig mooi Friestalig noemen. Mooi om de jeugd een koers te aan, een podium te bieden. En ik hoop dat ze nog lang terug hebt met de muziek in ieder geval. Zeker met dit soort versjes, ja. Nog steeds een huiskamer vraag voor waar is het origineel. Goed, dat maak je hem tussen op de bank, maar even mij elkaar oerlissen. Ja, het zit er eens op. Morgen in live, deze aflevering. Je weet het misschien, het dichterscollectief Rikst bestaat 4 Er is een mooi boek uitkwam. Al die mooie festiviteiten we er nog organiseren. En ik jou ze 4 weken lang de laatste 5 minuten van dit programma. 2 dichters onder het wut, 5 van Rikst. Dit is het gedicht Vergetten gongen en het staat in de bundel van Rikst. Vergetten gongen. Ze omklammert een tas met dierbare schatten. Boesdoek. Oud kooi. Het zilver het ze eerder bedubben, zei ze. Ze is vergeten weer. Het is al lang waai. De mosgroene jas flabbert om het bonkige lief. Op squon van kunstleer, want een kou mooi net deed. De warm met ze terug vergeten gongen. Juster wie ik nog erbij aan. Joet ben ik mem. En morgen, misschien samen een vrouw. Want oor een keer groeit ik bij het aaskiën en blaas haar een tuut. Egen van glas rinnen me naai. Ze zeggen dat het maaitijd is, ik voel het net. Ik wil het grien, de groenwol in waadje en snauw tjin de vogels van houd je de bek. Jedamskampen. In prikjend frost waar, omtrent op een vlueske, zetten er wisse slagen. Zeker om ter wist van veet en greppel, sleet en welle. Joeg zien langs me, riensk de ronde, dags riet in bannig. Wilt zien halen, de streken, alwemar en liekevolle steden taskikten, nunderen ruit en semen, spegelend in cadans van ijzer oer ijs, het siezen. Ont het schiemer, de oren van de jong daai versommen en de jong omjermen. Efter dichte hikken luidt het brutsen daailacht, het boetlaan in dremen. Hoe het lieket. Wudden, reeuwen, is net hetzelfde als een moele, smorje. Is net hetzelfde als het stikken slaan van een stroffelstienjen. Een woene hechtje is net hetzelfde als een god tichtje. Is net hetzelfde als het sluiten van een kiste. Bienen is net hetzelfde als verbienen. Ontleedje net hetzelfde als het leed voorthelje.
Hel je de zwitte van het biensel. Hel je azem. Verplak het gewicht. Van de kist naar de woene. Hecht je is ook een soort van rioen. Is ook een soort van snoerien. Dicht je het gat. Reeuw terug, want het past. Dragen is net hetzelfde als verdragen. Dit is het vers wat in de bundel van Rikst zit. Oerwinning. Uit bevezen oorde komt een gakje. Gozen in de vorm van Victorie. Haar een hoedjen zin een God vergeten als stiel zag de hemel. De handen spraat, het antlit in oerjefte na het oneindig gekeerd, zag ik ze gaan. Als ben hiek op haar een reis vaak maaivleenen wollen. Nou is daar het witten van net te peilen diepten, die ze hemel nemen. Dat oude vielen, zo wat ervan, bekroeping, wiezer als ik. Ze hienen mij ene efterlitten. En dags diger het in mij op wiet berieme moon, nog altijd dreemend, dat ben naar boeten.